Nou, mijn collega's die wilden een auto met gedoofde lichten controleren. Dat is natuurlijk een verdachte situatie. Nou, ze stopten niet op het stopteken van de collega's. Vervolgens hebben ze de auto klem gereden. En op het moment dat ze uitstapten, reden de verdachten weg, botsten tegen de auto en zijn vervolgens ingereden op de agenten en daarna weggereden in de richting van De Zanden. De politiemensen vielen hadden bedriegen en hadden verschillende keren op een verdachte sketten. Wij denken dat de verdachten geraakt zijn, want toen wij de auto aantroffen zonder de inzittenden, troffen we een behoorlijk bloedspoor in de auto aan. Een wiekbewender had een van de verdachten in de tuin jongen. Hij wie wierd, hier de hoorn op de buk en strompelen. Het is net duidelijk werd hij doe in de gier. De politie had mooi aan 25 ME'ers de week begraaiden op het Jereveen, recreatiegebied te Heide en een pad van Nijskoort uitkaamt. Onnota zonder resultaat.